guys, it's going to be a great episode today. It's going to be a very cold episode. Yeah, that is Hoe lang deze uitzending gaat duren. Oh, Bas. Oh, dit is geen media. Welcome back, ladies and gentlemen. After a hard-earned break, we are back on your screens with season 2 of weer. Tonight on our show, as per the usual, we've got Eric van der Zande here back again. He's still taking over from me, right next to me on the table. And next to him, we've got, for the second time on our show, Gareth Gilbert, the semi-finalist coach of last year's season from Gooi, and debuting with Rotterdam students this season in the Era class, we've got Michiel Snijders, who's coached in the Era class before with Delft, if I'm not mistaken, and HRC, that was the one. And guys, welcome. It was a well-deserved break, I'm sure, from the teams from last season. Gareth, how did you guys enjoy the break? Yeah, no, look, it was a good summer, except the weather here was a bit challenging, but the last week made up for it, so yeah, definitely ready to go again. So yeah, nice. And Michiel, how's it feeling to come into the Era class this year? Ja, wij hebben geen zomer vrij gehad, want wij hebben natuurlijk veel harder moeten werken, denk ik, dan de meeste Ereklasse teams. We hebben het late nieuws natuurlijk pas eindseizoen van gekregen. Dus wij moesten fitnesstechnisch heel veel werk doen de afgelopen maanden. Dus we zijn heel hard bezig geweest, dus weinig vakantie voor de jongens. En dat vinden studenten niet leuk, zoals je weet. Dus ja, weinig zomer voor ons, maar we kijken ontzettend uit naar het seizoen. And after the exciting final last year between Eemland and Den Haag, what do you guys think the season's going to bring for the new clubs this year? Ja, ik zie HRC weer als een van de topfavorieten. Met ook de jongens die ze er nu weer bij hebben gehaald. En ook het soort rugby wat ze spelen, of in ieder geval proberen te spelen vorig jaar. Met de driekwartlijn die ze hebben, is natuurlijk is iets om van te genieten. Ik ben bij de halve finale geweest tegen het Gooi. Dat was denk ik een van de mooiste rugbydagen die op een rugbyclub geweest zijn in Nederland de laatste jaren. Zowel op het veld als om het veld heen. Dus ik zie Den Haag echt wel weer meedoen. Eemland is natuurlijk een beetje, er zijn een aantal jongens weg en gestopt. Dus dat wordt, maar daar gaan jullie het zo uitgebreid gaan we het nog over hebben. Maar dat zijn voor mij wel weer de twee favorieten voor dit seizoen, denk ik. Yeah, no, look, I agree with Michiel. I think Eemland and HRC are definitely, how would I say, the trendsetters at the moment. So yeah, it's going to be interesting. But I do think it's going to be a lot closer Era class this season. I think if you look at what other teams have done, teams that were in the bottom 6 last season, I think will definitely be pushing for the top 6 position. So no, I think we're looking forward to a competitive season against all the clubs. I think it's, as usual, it's going to be a very long season. So yeah, long 10 months, eh? Yeah. And just touching on what you said, the clubs have been busy, getting prepared for this coming season. I mean, Eric has done a great, fabulous job of doing the hard, dirty work as a journalist that he is at heart. And you've got some information for us, Eric. Nee, nou ja, wat je ziet is dat de clubs allemaal op hun gemak, rustig, in goed overleg bezig zijn geweest om met elkaar spelers te praten. En uiteindelijk is er dan een hele nieuwe competitie ontstaan. Als je denkt dat het op Lampedusa druk is om Europa of Nederland binnen te komen, nou dan zou je eens op Schiphol moeten kijken. We hebben vanavond het eerste deel voor de forecast gaan we gewoon echt een heleboel namen noemen en bekijken en bespreken. Van de spelers die erbij zijn gekomen, zijn spelers gestopt. Maar er zijn er meer bijgekomen, heb ik het idee. Dus een hele spannende Ereklasse seizoen dit jaar, verwacht ik. Met inderdaad, wat Gareth al aangaf, schuivende panelen. Ja. And could you go a little bit more in depth about who we've got coming in this season from some of the different clubs? Nou ja, dat is wat we dus vandaag gaan doen. Ja. Volgens mij hebben we bovenaan de lijst Rotterdam studenten staan. Daar heb ik helemaal niks van uitgezocht, omdat ik wist dat Michiel zou komen. Ja. En we geven met veel plezier Michiel het woord. Vertel het maar, wat is er bij je? Ik ben blij dat ik officieel bekend mag maken dat wij een band met Stellenbosch hebben. En dat we... Nee, dat komt niet. Rotterdamse studenten zal doen wat Rotterdamse studenten de laatste 3 jaar gedaan heeft. En dat is spelen met de jongens die in en om Rotterdam studeren. We hebben natuurlijk wel nu de mazzel dat omdat we zijn gepromoveerd, dat er een aantal jongens die bij clubs in onze buurt al Ereklasse speelden, hebben besloten om dan wel in Rotterdam te komen spelen. Dus daar zijn we kwalitatief denk ik wel op vooruit gegaan. Brengt meteen de uitdaging met zich mee, want je moet die jongens ook in het team inpassen in een redelijk korte tijd.
En liever niet ten koste van de jongens die vorig jaar de prestatie hebben geleverd. Want dat past niet bij de cultuur van onze club. Dus hebben we er versterkingen bij? Ja, zeker. We hebben echt een aantal hele leuke jonge spelers erbij van de Nederlandse jeugdselecties ook. Die we dit jaar, denk ik, een heel mooi platform in de ereklasse kunnen geven. En ik denk dat dat een beetje ons ding gaat worden dit jaar. Wij zijn natuurlijk het enige grote Nederlandse platform in de ereklasse. En ik denk dat we daar mooie dingen mee kunnen gaan doen. Je hebt een Spaanse speler uit onder 20 erbij, begreep ik? Ja, zo'n jongen die komt de komende 4 jaar studeren. Die heeft de jeugdselecties in Spanje doorlopen. Nummer 9? Nummer 9 of 10. Spelverdeler, heeft nu 3 keer meegetraind. Ontzettend aardige jongen, spreekt goed Engels, goed niveau, fantastische skills. Dus ja, onze nummer 10, die jullie denk ik ook wel kennen, Matteo. Die is verdwenen. Verdwenen. Zeker niet verdwenen. Hij is terug naar Hongkong. Daar heeft hij getekend voor de Hongkong Union. En daar gaat hij fulltime aan de slag als rugbyer. Dus ja, het is gewoon als profrugbyer dus? In principe als profrugbyer. Hij wordt geplaatst bij een club daar. En gaat vanuit daar met de selectie van Hongkong ook werken. Big loss for Rotterdam students. Absolutely, big loss for us. He was one of our playmakers, not just one of the playmakers, but one of the guys that was always up front in the battle. Weet je, hij was altijd, hij ging voorop in de strijd, maar ook op training. Hij zette het voorbeeld, he led by example. Dus zeker een loss for us. Maar ik denk als je over de breedte kijkt, dat we dat wel opvangen. So when does the transfer window close? 15 oktober. Oh, so we still got a chance for the scrum. Ja, mooi. En daar speelt ook nog iemand van ons bij jullie mee, denk ik. Ja? Daan Stuyvesant. Daan Stuyvesant, zeker. Die heeft zijn eerste jaar bij het koor achter de rug. En die is weer een beetje geland op de normale wereld. Heeft weer meer tijd voor rugby, is keihard aan het trainen. We hebben een fitnessprogramma gedraaid deze zomer met een fitnesscoach van HRC, Ries Doorson. Die dat geweldig gedaan heeft en daar heeft Daan ook onder andere hard in meegedaan. Dus ja, we hebben van HRC Toet Zwaanswijk erbij. Van Rotterdam Stijn Feitsma, die ook in Frankrijk nog gezeten heeft. Ja. In de eerste rij. Oh, ik vergeet er zoveel. We hebben het Props van Amstelveen erbij van Nederland onder de 18. Boris van Noord van HRC erbij. Søren Haksteen van HRC erbij. Allemaal jongens die in Rotterdam zijn komen studeren, dus en waar we gelukkig geen geld voor hoeven uit te geven. Want ja, daar doen wij niet aan in welke vorm dan ook. Zelfs niet in de vorm van pils, zouden jullie dat denken. Dus nee, echt een gezonde, grote groep. We hebben 37 man geselecteerd om dit project aan te gaan. Daaronder zit nog een groep die in de loop van het jaar daar echt wel aan gaat haken. Dus ik denk dat we de grote angst van de meeste clubs, zoals we eind vorig jaar, dat heb jij ook genoeg gehoord. Grote angst van de meeste clubs op een A-scrum scenario, zoals jullie dat noemden. Met het terugtrekken van het studententeam. Ik ben al de hele zomer op zoek naar schoenen van een soort leer wat ik op ga meten. Maar in principe gaan wij gewoon dit seizoen heel goed meedraaien. Oké, nou fantastisch. Nou, ik denk dat iedereen heel blij is om dat te horen. Want van tevoren wist je er ook niet natuurlijk of het allemaal zo zou lukken. 37 man, nou dat klinkt als voldoende om je seizoen door te komen. Dus nou, mooi. And Gareth, with down at Score, you guys obviously coming into the semi-finals last year, just missing out on the finals. How have you looked on to taking on this season with pretty much the same group of boys, and who have you brought in and who have left? Yeah, no, look, I think we're very fortunate that the spine of the team is still with us, which I think is it's really strong. Also, our national team players, so. Look, we've been very fortunate over the last couple of years to have a lot of national team players in the wider selection with the men, but also the under-20s and now with the under-18s. So, we've got a nice sort of pathway coming through. But yeah, we've got a few additions. Spanish 9. We'll talk after. No, yeah, we've got a nice outside centre that's joined us, Cameron from New Zealand. Yeah, really cool player. Nice, steady head. Seems to be feet on the ground. Should make a good impact in our midfield. Then we've also got a Portuguese international, Pedro, who's joined us. We're very lucky with the Portuguese connection at the moment. That's one Portuguese against one Spanish, yeah. So
Then in the top 5, we're very fortunate to have a South African boy joining us, a hooker, Aubrey Kutsia from Hamilton's, from the Western Province League. Strong recruit. Should make a nice impact in the forwards. Then through connections of our sort of brothers that have played in the past at Hoya, we've got a couple of boys coming from Noosa in Australia that have joined us. And then we've also got quite a few local boys from Utrecht Studenta that have come across to join us. Also, Hilversum's demise has been a blessing for us. We've picked up quite a few youngsters from them, some really, really talented young players for the future class. You were waiting for that. Yeah, of course I was. But I don't think we've recruited as much as the Jigs. So look, I mean, we've also got, and what's very positive for us, which we're really proud of, is that we've got about 10 Colts that have come through into our selection from, obviously from our own pathway, but at the same time, I think that's what's so fantastic about the future class, is that there's a place for them now. That's awesome. Where, that it's going to make a huge difference that they can play before the first team on Saturday, be part of that whole group and the culture and what have you. I think it's going to make a massive impact for the club. So, we've got some, but also coaches-wise, we've recruited well. We've got Veach, joined us as our attack and backs coach. He was formerly at Diok. We've also got Luke Tonsons, who was Utrecht students, who's now joined us in the future class as our future class head coach. And then, of course, my old mate Job Volkers back at the club, helping out with the coaching coordinator of the youth. We're very happy with what's happened over the summer, and we're looking forward to a good season. Solid group of players. Happy, can't complain. And with the introduction of the future class, does it change the dynamic at all of how you look at your selection or how you look at the week coming into the weekend? Yeah, absolutely. I mean, I think it's fantastic that, and I'm not going to fall into the trap of saying 60 players. No, I was just about to ask. Joachim said 60 last year. Well, with all the reinforcement, it must be 70, 75 now, isn't it? No, I can't count, mate. So I'm in top 5. So no, look, we've got a decent amount of players that are training now, where we're training with two teams against each other consistently. But I also think now, the younger boys, they're far more in their comfort zone now, where they know, they're playing as a group on Saturday. But also to be part of the after-match festivities and, rubbing shoulders with the national team players, the senior players within your squad. The culture sort of just snowballs into that, and it just filters down. And I also think last year we did it. We came to the Dukes with 2 teams. It's one of the best rugby weekends we had, because you're on a bus together, you're singing. Obviously the third half is important, and the boys bond. So. Ja, maar die wedstrijd heeft ook echt al een hoop ogen geopend, omdat je daar. Het was uit nood geboren voor jullie. Hè? Laten we gewoon zeggen, je had te weinig spelers. Je hebt 30, 31 man. Kom je wint ze allebei. Waarom? Dat iedereen de kop juist erop heeft staan. En iedereen voor elkaar gaat en iedereen voor elkaar klaar staat. Ik hoop dat het zo gaat zijn het komende seizoen. No, I definitely look. I mean, we've already done it in the preseason. We made a very clear point of not separating the teams. So we played both our preseason games as half the team being our selection, first team selection, but then half being future class. But there's no reason why. I mean, we've got a 18-year-old that will be making his first team debut this weekend against Ameland. And he's come through in the preseason, and we're like, he's ready. So there's no ways that we're going to treat it that way. The future class is really important for us, and I think if you think about it as a club, you're crazy not to like it, because it's basically setting you up long term. Yeah. You've got a pathway now that you're looking after your future. And keep just dangling that carrot in front of them, keeping them involved. Everyone's the same culture. The coaches can do a job easier. Your medical team, it's easier. Everyone's there together. It's just for me, it's a great initiative. Ik weet ook dat in ieder geval van 2 clubs weet ik het. Van de derde vermoed ik het, maar van Oysters en Hoekers, die ook in de tweede klas spelen, weet ik dat ze alles op alles gaan zetten om aan het einde van dit jaar in de future klasse in te kunnen. Voor hun die zien ook wel de voordelen. Heel veel clubs zien de voordelen natuurlijk. Ik ben heel benieuwd.
And Eric, I know you're not really in the coaching setup as much as you'd like to think you are here at the Dukes. We could also ask you what is the recruitment that the Dukes have done in the past couple of months to strengthen their side for this coming season. We hebben samen met de coach Marshall zijn er wat jongens van Hilversum meegekomen. Wout Steenbergen, Tafua Lelovi, Dickie noemen we hem. Dan is William Edwards, center, nummer 12, misschien wel de nummer 12 van Nederland. Die is meegekomen. Ook zijn biceps. Big call. I think he's got big guns. But, zijn biceps zijn groter dan mijn dijbenen. Dus hij is echt een hele sterke jongen. Goeie speler. En een fantastische kerel om mee samen te werken. Kwamen wel tekort nog op de eerste rij. Dus uit Nieuw-Zeeland hebben we junior Fausia is de boel komen versterken. Dus, maar volgens mij begonnen we niet met de Dukes. Als jij ook zo'n lijst had geprint, als jouw printer het zou gaan doen. Die is nou al 2 jaar stuk, hè, dat weet je. We begonnen met Diok. How your hacker skills at the moment and stuff? What? Must be a lot of hackers here and stuff going on. De Macarena bedoel jij? Erik's Engels wordt ook steeds beter. Dus Nee, maar zag je dat ik net al in het Engels begon? Dat komt daardoor natuurlijk. Exactly. I mean, I thought the Dukes was only Dutch. Nee, eigenlijk wel. Dus nee, weinig Macarena op het veld hier. Dat gaan we ook zo houden. We begonnen met Diok, zouden we beginnen. So let's begin with Diak. What are the new transfers coming into Diak this year? Nou, Jacques Dai, ken jij hem? Jacques Dai. Jacques Dai? Komt uit Frankrijk. Ken jij hem? Ik ken hem niet persoonlijk, maar ik ken of him. I know of him. He was a player at Neon Rugby Club last year. He's a fly half fullback. Hij staat als fullback, staat hij erin. Fly half fullback that's been recruited to his brother plays at Hilversum, or used to play at Hilversum, and his older brother still plays down in the Switzerland League. So a pretty handsy player, so I think Diak will be happy to have him. Ja, we hebben een paar knappe koppen. Craven Martin. We hebben dit gewoon van Facebook gehad van Diok. We hebben geen lijst gekregen zo. Craven Martin die komt erbij. Corey Stocks, dat is een hoeker uit Australië. Craven Martin komt uit Nieuw-Zeeland en deze komt uit Australië. I was about to say they look like front rows. Nou, volgens mij... Never know in this day and age. Nee, een tight head en een hoeker is het. Dus, en dan Lecky Phillips, ken je die? En Brandon Brown uit Zuid-Afrika. En dat is wat wij ervan weten. Dus tot nu toe. Die ook. En HRC heeft het voor mij. Maar pak jij dit eens even gewoon. Hier, alsjeblieft. Dat is de lijst van HRC. That is the last one. I see why you've given it to me. So what they've lost this season, Bobby Lear, which was a massive loss to them. As we know, they line out. Die is ook naar Diok natuurlijk. Die is ook naar Diok. Die hebben we net even over het hoofd gezien. Ja. Terwijl die niet mag going Christmas shopping. Yeah. So that's going to be a big loss for them. They're going to be looking to fill that gap for sure. They've also lost Lorenzo Groos. Lorenzo, noemen ze hem allemaal gewoon. Lorenzo. And one of the Kun brothers, which is also going to be a loss to them. They both are quite decent rugby players. Arten Petersen. Arten Petersen, ja, die is top. Castor Magus and Ryan Bitterfoots. Oh, he's Castor gone. Castor's gone, from what I hear, to the US. Back to where he came from. En Lorenzo? Daarvoor. Lorenzo is gestopt 2 weken geleden, las ik een bericht dat hij weer geblesseerd was of dat hij zijn lichaam gewoon Jammer. wil. Ja, doodzonde. Good player. Ryan is voorwaartscoach geworden bij de Hoekers. De Hoekers, ja. Dus dat is ook wel een interessante. Ryan was natuurlijk, die is eigenlijk weer teruggekomen bij HRC. En nu echt gestopt en voorwaartscoach geworden bij de Hoekers. Dus dat is echt wel een goeie. En Ayrton is natuurlijk een clubicoon die vorig jaar niet heel veel meer gespeeld heeft. Maar die gaat de club wel missen, ook als leider binnen de groep, denk ik. Ja, en ook een jongen die in de taaie dagen van HRC, want die zijn er ook geweest, dat vergeet iedereen, maar we hebben ook een paar hele moeilijke jaren achter de rug, was Ayrton wel het anker van het eerste team. Ja. En ik ga ervan uit dat ze dat met Den Haag niet zomaar vergeten. Nee. Dat is een hele belangrijke speler. Great family as well. Great family, great people. So yeah, it's Robert is een oude klasgenoot van mij. Daar heb ik mee op school gezeten. No, really good people, and that's a sad list. Yeah, it's a big list as well. But they do have quite a big list of what they've brought in as well. They've got Hirotomo Ono, who's a utility back who played in Japan. And Jeez, can you say that faster? Yeah, no.
I've read it 4 times in your little conversation there, just to make sure I've got it right. But Hirotomo Ono. Maar die was er vorig jaar ook, alleen die kwam te laat binnen om na de 15 november regel was het toen nog. Oktober. Ja, maar toen was het nog 15. Till you had your way. Ja, until I had my way. Dus You stamped your feet. Where's the boxing thing? ja, hier kom ik. Wil jij maar even hier? Oh, wil ik hem even hier. Heel blij mee. Zo zijn er nog wat dingen op mijn lijstje. Maar ik heb niet zoveel tijd meer, vrees ik. Dus, maar die was er al. Een hele getalenteerde Japanse rugbier. Die mocht niet meespelen met het eerste. Dus die gaan we nu... So he'll be debuting for Den Haag this season. Will be definitely zeker nu, want Amir is geblesseerd. Again. Ja. Sure. Shame. Dus, maar goed, ik hoor alleen maar geweldige verhalen over de Japanse fietsenmaker. Want hij is fietsenmaker van beroep. Zijn eigen bedrijfje die komt bij je langs om good country fiets te repareren. good country to come into, I guess. Ja. Dus, maar het schijnt een geweldige speler te zijn, dus ik ben ook heel benieuwd. And also on the list we've got Dalton Dreyer, who's played in the Federal One and Varsity Cup in South Africa, so that should also be a good catch to have naturally as a South African. And Yuri Anjona Prop, who's actually coming from Amsterdam. Ik denk dat hij van Amsterdam komt, maar hij heeft ook bij Hilversum gespeeld. En in Italië heeft hij een tijdje gespeeld. Ja. En nu is hij weer terug. Okay, yeah, front rowers are a rare breed in any country in the world, so they'll be happy to have him, I'm sure. And the next one, listen carefully please. Totavaki Manoa. That's a tough one. Nou, dat klinkt verdomd goed, dat lijkt er ook echt op. Een hele grote jongen uit Australië. Yeah. Randwick. Ja. And, hebben we Randwick gespeeld, waar hun coach natuurlijk ook vandaan komt. Yeah, that's a second rower. And we know the name very well, Tyron Kroos, centre from Haarlem last year. So that'll also be a good addition into their squad. En natuurlijk vroeger HRC ook, hè, Tyden. Ja, in de jeugd van de Bassets naar HRC. Toen naar Frankrijk. Toen naar Frankrijk, naar Zuid-Afrika eerst in Northwood. Toen naar Frankrijk. In South Africa. Ja. Did you think it was Glenwood? No, all the rugby academies. South Africans don't know what I'm talking about. And then Taffy Kahemba. We all know the name, the hooker from also from Harlem and from Zimbabwe. So got a bit of African spice going on there. Yeah, it's always Zimbabwe, denk ik. Ja, Taffy. Taffy komt van Zimbabwe. Ja. And then Ollie White. Maar even, dat zijn wel veel spelers uit Haarlem ook weer. Ja, precies. Ja. Haarlem komen we straks op, maar die zitten niet op het allerfijnste plek. So we've got Ollie White, Wales under 19 and the Cornish Pirates. Who's played in the championship, and he's a third rower. I got some good information on him. He's a very class player. I think Mark Darlington in the UK, when he saw he was going to HLC, he's a real class player. So that's a good signing. Is nummer 7? Well, yeah. I think HLC's really done. I mean, done well on their research. Squad last year. I think they've really bolstered it this year. So I think rightfully so that all the pressure should be on them to be the favourites. No pressure there, Eric. Yeah. No pressure whatsoever. Yeah. So last year Den Haag were one of the teams with very minimum outside influence, and this year they've only got, looking at this list, they've only got about 3 guys as well. So still naturally pretty much a Dutch team, besides the odd position here and there. Which will be interesting to see the dynamic of that coming into the season. But next on the list we've got Haarlem, which brothers van Hofstad, Tyron Kroos, we just heard Taffy as well, and Chris Raymond is also apparently not... Nou, Chris Raymond zit nog in Nieuw-Zeeland. Wat ik begrepen heb, is dat hij bezig is met een contract daar. En als dat niet lukt, dat hij dan terugkomt naar Haarlem. Maar dat kan ook wensdenken zijn, dat weet ik niet. Misschien is hij er al. De informatie die wij hebben is 3 dagen oud. Je weet maar nooit wat er gebeurd is. We hebben geen briefje gekregen met wie er gehaald zijn. Jij weet er een paar, geloof ik, wat ze gehaald hebben. Oh no, but look, I mean, the funny thing is you always hear about these rumors before the season. I'm trying to not pay attention to them because you get a bit Alles wat je hier hoort, is gewoon waar. Keihard. Dus als jij het nou hier zegt, als jij het nou hier zegt, dan is het ook gelijk waar. I always laugh because we've had some really good conversations on you and then you go into meetings and you completely change. So it's I know, yeah, that's right. So, I believe Haarlem have got a few. They've got if I'm correct, a flanker who played in the New Zealand military that just played in France. Handy recruit, but also a couple of front rowers, I think, that are coming in as well from the UK. I do think they've got a couple of youngsters in. I think it's a South African lock who's now he's got his Dutch citizenship because we're looking at him at the. If it's something that we can use for the under-20s. De Australische jongen? Hey? South African. Oh, de South African, oké.
So yeah, they have a few players coming in. They have a few players coming in. So look, I think it will be interesting. Yeah, and that's Haarlem. And the next club on the list, we've got Ameland, who've also got a few people that have been on the way out. Hugo Langeland, which is going to be a tremendous loss for them. Obviously, Dutch captain, he's retired, and we wish him the best in his next step in his career. Jorg Koch, Camille Krein, Aaron van La, Roy Freitas, Nick Biss, their fly half, and Hugh Merrychurch, which is quite a long list of guys that are leaving the club, obviously champions of last year's. But looking at the list of guys that have come in, it looks like they've filled up most of their gaps, especially in the front row. They've got Francis Appleton, who was a Dioc player last year. We have seen him on our screens last year. Shane Flicken in the props as well from New Zealand. And of course, Robbie Kutsia, hooker from South Africa, that he did manage to get some minutes last year in the final 2 games, or in the final game of last year's competition. Monty Leverstein, lock from the Netherlands. Yeah, Monty. Ja, Monty die heeft jij weet het beter. No, he's come through the pathway. He was at Rugby Academy Midden-Oost and then went through the under-18. He got recruited into France, I think in the under-18 or under-19 Euros, and then sort of had a pro contract. Was it Pro D2? Is it Bourg-en-Bresse? Ja, Bourg-en-Bresse. Bourg-en-Bresse or something, purple team in France. And now he's back studying, and more to life than rugby for him. So yeah, welcome back. He's a good kid. Dat is wel fijn als dat soort gasten terugkomen natuurlijk. Hè? Ja, Want uiteindelijk willen wij natuurlijk niet dat onze talenten in het buitenland gaan spelen, maar dat die in Nederland willen spelen, omdat de competitie hier gewoon heel goed is. Well, I think we've lost four under-20 players that have all gone to university and either Cardiff or Hartbury or whatever. I mean, it's key positions for us, the youngsters. Meijer. But yeah, hopefully you get them back in 5-6 years' time. Maybe you never know, or sooner. But Fico's ook, hè? Fico's Meijer ook, hè? Ja. Renzo, Mikey, Max, all come through the pathway, and it's sad to see them go, but it's also their career, which you've got to obviously wish all the best. I just think that hopefully we can, as clubs and as a union, just get our product right, that these youngsters don't have to leave, and that they stay in house. And if we can sort that out, I think it'll be fantastic for rugby here, because we lose 4 or 5 players every season to going to higher ambitions. Yeah. It would be nicer that we as a club and as a union can maybe provide that. Because it's sad when youngsters don't come back and play for national teams. Het is een beetje een visieuze cirkel ook, denk ik. Hè? Dat, we willen natuurlijk heel graag dat onze talenten zich op het hoogste niveau, het beste niveau ontwikkelen. Daar zijn middelen voor nodig. Die middelen die hebben we soms in de ereklasse wel. Maar de ereklasseclubs kiezen ervoor om die in importspelers te steken. Waardoor je toch vaak, dan heb je wat minder middelen om die jonge jongens hier te houden. Die jonge jongens die de top willen bereiken in Frankrijk, die gaan daar echt wel komen. Maar het is natuurlijk vaak die groep die daaronder, die wil het wel proberen. God weet, ik had als ik 18 was, dit had allemaal gespeeld, was ik de eerste geweest die dat ook geprobeerd had. Dat wil je natuurlijk heel graag. Maar hoe mooi zou het zijn als je die jongens in Nederland zou kunnen houden. Dus misschien moeten we toch met z'n allen eens een reshuffle doen en zeggen, en we hebben nou die future klasse, we hebben dat pathway, dat willen we ook graag. Maar moeten we dan niet veel harder werken om die Nederlanders een plekje in de ereklasse te kunnen geven? Daar het product sterk te maken. Natuurlijk met een aantal goede importspelers per team die elke club beter maken, elk team beter maken. Maar wel zorgen dat er plek is voor die jongens om te rugbyen. Het is natuurlijk doodzonde als ze straks in Frankrijk op hetzelfde niveau of zelfs onder het ereklasse niveau gaan spelen. Terwijl we dat in de ereklasse heel goed kunnen gebruiken. Ja, maar dat klopt ook. Hè. Wij doen ook wel eens spelers halen uit het buitenland. De topspelers die zeggen nu gewoon, maar we gaan niet in Nederland, dat is het einde van je carrière in de Nederlandse competitie. Dat is gewoon te laag niveau. Dat verandert wel. Hè. Dat komt ook door een deel buitenlanders. Bok de Korverweg is net Lampedusa tegenwoordig. Dus als het langzaam beter wordt, maar het moet wel kip-ei, het is wel kip-ei, hè? Is het een of het andere, en je moet het ook in balans houden. Dus je moet wel de ruimte houden voor die jonge gasten. Maar daarom is die future class ook zo'n feest. Want nou kun je gewoon continu heen en weer schuiven. Dus voor die gasten is er een enorme binder. Dus ik heb daar hele hoge verwachtingen van. I think you've also got to look at the game globally. I think if you look at the game globally, it's like that everywhere. I mean, if you look at the World Cup stats at the moment, it's only 2 teams without any foreigners in it. It's South Africa and Argentina.
The rest have got, I mean, the UK teams. The rest have research teams to go find out guys who've got eligible to passports. You look at some of the teams there, I mean, the list is unbelievable. You'll sit there going, no way, this is not true. But, I mean, you've also got to take that into account that, sport now is global, rugby is a global game. And, yeah, I agree with you in terms of balance and what have you. But I do think that we need to look at the product that we're trying to sell. I mean, our national team is punching well above its weight. Ja. So, we're in the top 25 of the world. We're just outside a World Cup shot, which everyone might think, oh, yeah. But if you look at the stats, then it's not far off. Yeah. At the same time, how do we sell that? How do we get our younger players, how do we make our pathway stronger? And I think if you look at the under-20 comp, we played in a final for the first time last year. Our under-18s are doing better. We've got better systems in place. The only problem is that we're fighting with clubs to get players to play for the country, which I think is sad. And look, I'm not blaming the clubs. I think we also have to look at ourselves. I think I'm certainly not blaming the clubs. And I'm not blaming the player as well, because it's his livelihood. So I can totally understand that. Yeah, but I do think that we have to really sit and look at the product that we're trying to sell and how do we get more investment? How do we get higher levels? How do we get a better competition, better referees, better coaching, better playing, better pathways, academies, everything like that. Getting clubs stronger. We really have to start investing. En dat begint, volgens mij is het toverwoord communicatie. Als er betere communicatie gaat ontstaan tussen de bond en de clubs en de coaches, dan komen we er denk ik met z'n allen wel uit. Yeah, I think that's one reason, but I also think, and I mean this with all due respect, I think it's a case of the tail wagging the dog. The clubs have a lot of say in what happens in the country, which every club should have a say. I'm not saying that at all, but I think we also need to start looking at how we get to that place of, okay, when do we draw the line of where is the product going to take us to a high level? And yes, top sport, and you want to call it top sport or development, they all play a role. They need each other. You can't have one without the other. But I do think that, I think if we want to take the step, I think we're going to have to make some hard decisions. And I'm not pointing fingers at anyone. I think that's a natural outcome of any sport that wants to grow in any country. You're going to have to come to a certain point where decisions will be made, and it's not going to benefit everyone, but it's going to benefit the sport as a whole. Those decisions just have to be made sooner rather than later. I also think you've got a lot of technical people in the country that have got a lot of knowledge that clubs have invested in, and I think it's also time that we start looking at that it's not only board members that are left with the responsibility, because I think board members are volunteers, most of them, all of them, should I say. They have to take a lot of time out of their work days to go sit in meetings and talk things through. And I do think that there needs to be a little bit more of a technical experience element coming into it, not just that you played rugby. But I think you've got people in the country that have the knowledge to sit at the table and to say, how do we make the game better? Not only the technical director from Rugby Netherlands, but there's a lot of people around him that he could use. And I think in a way, we need to embrace it a little bit more as clubs. I think the club culture is still, in terms of the boards and that sort of stuff, very strong. Yep. And again, I mean that with all due respect. I'm not trying to say that it should be got rid of, but I do think that we're getting to a point now where Rugby Netherlands is at that stage now where we're going to get more investment. We need more expertise coming through. Yeah. No disrespect to the board members. No. I think, we don't always agree, and especially on this point we do not. That's fair enough. Ik ging trouwens verder in het No Nederlands. problem. Nee, ik denk dat meer communicatie al een heleboel scheelt. Maar voor de rest vind ik natuurlijk gewoon dat alles draait in principe in eerste instantie om de clubs. Want zonder de clubs hebben we ook geen bond nodig. En zonder de bond is er geen nationaal team. Dus ik denk dat het allemaal kan. Maar de clubs zijn de basis van alles. Wij trekken die kinderen aan. Die gaan niet rugby omdat de Bok de Korverweg een paar stoeltjes heeft. Die gaan rugby omdat wij als club zeggen, jongens, we hebben een veld, we hebben palen, we hebben enthousiaste vrijwilligers en trainers. En ze blijven omdat we bier verkopen en kinderen op de tap hebben, et cetera, et cetera. Dus dat hele grassroots rugby verhaal, dat is voor mij de kern van het rugby. En dat moet je ook zo houden, want anders word je een soort baseball of zo. Dat 8 kinderen spelen, maar we doen wel mee aan het WK. Alleen er woont niemand in de buurt die we kennen die daar speelt. Dus, I totally agree with you, but I think I'm saying exactly what you're saying. I didn't say get rid of them. I just said that there needs to be more expertise. I think you're saying what I'm saying, and grassroots and top sport has a place together. You need the one. The one is the vehicle. Yeah. That you might attract the kids, but let me tell you, that the academies are getting bigger every year.
Academies are getting bigger, more kids have got more ambition, which is a positive thing, you know. And I'm not saying that grassroots rugby is not important. It's extremely important. But that's got to be part of the plan. That's also got to be part of the plan of how we build that up. Het haakt allemaal in elkaar. Het is natuurlijk, als je zegt, we willen dat rugby in Nederland groeit, wat bedoel je dan? Bedoel je dan, ik wil dat het Nederlands team het WK haalt. Ik wil dat de ereklasse zo sterk mogelijk is. Ik wil dat elke club 100 jeugdleden per categorie heeft. Het zijn alle 3 verschillende doelen, maar ze haken allemaal in elkaar. Op het moment dat er 100 jeugdleden per categorie bij elke club zijn, I think for one goal to get there, you need the rest to go as well. En wat Gareth zegt, denk ik heel belangrijk op dit moment. En toch ook weer de andere kant op niet. Ik merk bij de academies, ik zit bij de academies uit West, Gareth ook bij de academie. Daar lopen fantastische coaches rond. Die jongens krijgen echt een goede opleiding. Het skillniveau is bizar hoog van de jongens die we op dit moment opleiden met al die coaches. En toch is er soms vanuit de clubs nog een stukje onbekend maakt onbemind. Een stukje wantrouwen van, moet ik die jongens wel naar de academie sturen? Want gaan ze dan niet naar Frankrijk? Ben ik ze dan niet kwijt naar het buitenland? Ja. Terwijl dat helemaal het doel van de academies natuurlijk niet is. Het doel van de academies is om die jongens die angst hebben wij al helemaal. We hebben het zelf die angst kennen wij helemaal niet. Nee. Dat is de kip met de gouden eieren, de academie. Zo simpel is het. Als je dat niet begrijpt, moet je vooral iets anders gaan doen. Als je dat. Maar ik ben natuurlijk een bouwjongen. Het begint met het fundament. Het is heel lastig om te beginnen met de nok. Dus je moet echt beginnen met het fundament en dat zijn de clubs. En dan krijg je daarna de academies en dan krijg je daarna het nationale rugby. Dat is het rugbygebouw dat we op moeten zetten. Het moet allemaal beter, hè, want de clubs... 100%. Luister, er zijn misschien 10, 15 gezonde clubs in Nederland. En de rest is een keet met een lekkende buis. En daar houdt het feest een beetje op. En daar staan papa en mama staan op het veld training te geven. Je praat nu over een ereklasseclub. Alleen omdat wij een ietsje kleiner clubhuis hebben met niet zo geweldige kleedkamers. Betekent niet meteen dat je dat hoeft te doen. Guys, I'm gonna have to jump in there. Because we've got a little bit deze aflevering helemaal niet over trouwens. We've got a little bit of... You were like a easy, it was easy fishing. Yeah, it's quite a big one, yeah. Exactly. I can see your blood pressure going up. But we've got a little bit off track from the whole transfer window news that we were actually on the road about. And we were just busy with Monty Leverstein. Welcome back to the welcome back to the competition. Monty's or Monty's fault. Yeah, and still at which club are we at now? Aimland still. We got Vian Jongsma, Declan McCormick, Nick Lake, Wouter Routers, Chef Flanders, and Logan McMurphy. Those are all the new guys coming into the Aimland. So you're also coaches, eh? Yeah, and they've got new coaches. We know that Shane Gardner. Max from Dioc, and obviously he's a championship-winning coach. And Mitch, who played at Aimland, and now he went to the UK, came back. Very exciting prospect as well. En ik begreep dat hij ook ging spelen? Yeah, rumor has it. So they've got two Robbie and Mitch, the two old boys there, you know. Yeah. So hoe gaat dat? Ze hebben nu natuurlijk 2 echt absolute topklasse hoekers staan daar. Ross and Robbie. En Robbie. Yeah, look, I think, you know, I mean, you would think, geez, why would you go get a hooker if you have Ross already? But look, we all know the nature of the beast. I mean, front rowers are difficult to come by, and I think, with the... You just called Ross a beast. Both of them are beasts. I know them both very well, both top blokes. But look, I mean, both class players, but I think, it's such a long season and that sort of stuff. I mean, look, I mean, they're not spring chickens either. Eh? No, that's waar. So, I mean, if they manage them well, I'm sure it'll be fine. Ja, ik snap, dat is echt zo praten trainers. Ik ben wel een clubmannetje, een bestuurder. Maar die trainer die zegt, die willen eigenlijk dat de reserve... dat die beter is dan degene die in de basis staat. Want dan verzwak je niet als je wisselt. Nee, maar kijk wat je ermee kan doen. Hè. Kijk naar de WK nu, de bomsquad van Zuid-Afrika. Wat kan je bereiken met een tweede helft... waarin dit soort jongens nog even een klap voorkomen. But you see, the way you look at it is that they substitutes. But the way we look at it is they come and finish the game. Ja, nee, dat begrijp ik. And I think that's also something is that you think if you don't start a game that you're not important. I think that's nee, maar dat is de Zuid-Afrikaanse zienswijze. Maar jij tegen de Zuid-Afrikaanse prop vertellen dat hij niet begint. En dan zeggen dat dat niet erg is. No, I think currently that is not a problem. Yeah. To be fair, they don't have that problem. I think they love their job. Yeah. You're coming on as a bomb squad and you know you're going to destroy. I think they've made a name for the finishers of the game, and it's worked really well. And now the rest of the world's going to try and, but they have the rest of the world's clocked onto it.
they've gotten rid of the bomb squad at this World Cup. We're going to sidetrack onto World Rugby because that's also important. We've got a World Cup, France 2023. Have they really got rid of the bomb squad? But I would be Malcolm Mark surprised if there's starts. going to be an 8-0. But Malcolm Mark starts. Malcolm Mark starts the game, and he was the whole part of the bomb squad last year. They've gotten rid of Yeah, it. but I think that's tactical because Bongi's now the second captain. Yep. So that's why when Sia goes off, Bongi takes over. So that's why they don't both stop. And this is why we have you as a guest on the show to give us these little insights into World Rugby. Ga je hier dan Monty Leeuwenstein ook weer de schuld van geven? We're still on We hebben het Monty. wel lang over Monty in ieder geval. He better have watched the show after this because he's been speaking about a lot. Zo was er ooit het Milan Schuttel-arrest. Maar ja, goed, daar gaan we het niet over hebben. Shots fired. Het soms Oh, but he's not a fluff. So and on to Rotterdam, we've heard on the going away sheet we've got Huey van Vliet, Stijn Fietsma. Ja, maar daar moet je niet zo snel overheen fietsen. Want Joey van Vliet dat was de motor in de machine bij Rotterdam. Joey van Vliet is een uitmuntende speler, maar die brengt ook echt een heleboel power mee in het spel. Yeah, and he's the one stopping the season, which is a big loss to them. Ja, dat is zeker een big loss voor hem. Ja. Nee, he's got a nice gooi shirt on as well. Ja, zijn oude foto, het is sowieso ook niet de knapste natuurlijk, maar wel echt een topper gewoon. Yeah, definitely one of the best third rowers in the country. Fantastic human being as well. Yeah, so we'll give it to him on his way out, hanging up his boots, and hopefully he can pick them up and putting on his coaching hat somewhere along the lines for one of the clubs. Maybe we can have a chat to him on the show. And Stijn Fietsma, he's going to RSRC. Rotterdamse Studenten Rugbyclub. Yeah. See, riding the neighbours. Daar staat hij. That's okay. We've given back to them as well. It works both ways. There's one again. And Juan Hugo, who is also stopping, but on the coming in last, Melvin Possetta, João Vida, Will Patterson, Franklin Morel. Ignacio Valle. Die komt ook van Hilversum, of niet, Frank? There's more on the Hij list, komt yeah? volgens mij van Utrecht Rugby Club. Utrecht, Hilversum, and now Rotterdam. Oké. Yeah, Ignacio. Do you want to have that? Do you give that one a go there, Eric? Give that one a go. That top list, top name there. Ja, dat is een jongen uit Argentinië. Ignacio Valla de Francesa. You know what? We'll ask him if that's right. Pierre Monel Oden. Pierre Monel van Pierre Diok. Monel? Ja, Pierre Monel van Diok is naar Rotterdam. Jazeker. Ja. Maar ik weet dat hij al een tijdje niet heel gelukkig was daar. Maar nou, uiteindelijk is hij dan toch weg. Ja, Pierre heeft ook een hele mooie kans gekregen daar qua werk. Dus dat was ook denk ik een van de achterliggende redenen. En hij gaat weer scrum afspelen, heeft hij mij verzekerd. En dat is wel zijn beste positie. He's French, I wouldn't trust him. Nee, natuurlijk niet. Maar hij blijft Frans. Maar een hele goede jeugdtrainer. Geweldig jeugdtrainer. Een van de It's beste. funny that he could have got him as a 9, but he went for the Spanish one instead of the French one. Pierre is niet zo gezellig. He'll hate me for saying that. So and then next on the list we've got Oden Rogrock. Ruigrok. He's gone back there now, or is he left it? Ja, nou is hij daar weer naartoe. Hij komt daar vandaan. Is naar Went to Diok. Diok geweest. En nu is hij terug bij Rotterdam. Yeah, and Thomas Latu from Australia, the number 8. Moving on to hookers, because we are running out of time, slowly but surely. Hoekers, oké, hoekers. Voordat je die Sorry, I thought Hoekers you weren't allowed to call them that anymore. I thought Hookers van Holland. Hoek van Zij Holland. niet, zij Hookers niet. van Holland. Zij niet, dus zij zeggen hoek van Holland, wij zeggen hoekers en hij zegt hoekers van Holland. Eigenlijk vind ik dat we hem maar moeten volgen, het zijn de hoekers van Holland. This show is really PC, eh? Ja, no it's not. No it's not. Hey, maar hoekers, wat doen ze? Halen 5 topspelers, volledig in dienst, helemaal de koninklijke weg bewandeld. So Adrian and fors Francis budget. Staples, I guess they're brothers from South Africa. Keegan Jobert, who's a number 9 from South Africa, who's played in Serie A in Italia. So those are going to be 3 good guys. Ben Costley, Locke, and Lucas Rosewall, New Zealand. So they are fishing in the right ponds. Fulltime in dienst. Yeah. Yeah, no, look, I think, Glenn's always had a good plan there. I mean, Glenn's a good attacking Belgian coach. I've had the privilege of working with him, and look, I think he's going to have a strong squad. And for the 3rd year in a row, we have to play them in the Hoek van Holland, which is always a fantastic place to go. Het regent en het waait. Yeah. So no, look, I think they're going to be. I think this is a team that, this is the dark horse. The dark horse. The dark horse. Absolutely the dark horse. That was my next question.
who's the dark horse of this next coming season? Last year we were sort of under the impression that Kashikum were going to be the dark horse, and Who said that? quite a few people. No, Names I can't remember, to be honest, but Mats Marker. Verder niemand. Where's Mats now? Marshall Milroy. Mats is transfer. Harsey. Oh, yeah. HC. And then Dukes, we've already gone through it. Hoek van Holland, wat jij zegt. still at Hoek van daar is Holland. ja, we stil. De hoekers van Holland. Oh, sorry. Maar daar is echt serieus. Ik denk dat zij alle kans maken om in het linkerrijtje terecht te komen. 100%. I totally agree with you. I think that for me is the. Also now that I know Ryan's going there, I mean Ryan's the hook van Holland. They've already got a tough temperament about them, and I think Ryan coming in there, I mean he's as tough as a coffin nail. Yep. So yeah, look, I think they've got something good going in, and I think they will definitely be pushing for top sixes. Yeah, I think the fight for the top 6 is going to be a lot tougher this year than it was any year. Ja, In de Eredivisie. maar en dan sommige anderen zijn dan misschien toch weer. Ik denk dat de enige zekerheidjes die er zijn, dus daar zullen we het er dadelijk over hebben. Eemland, Den Haag, Gooi en. The Dukes. Nou, ik denk dat je de 3 hebt die het zeker gaan halen, de 3 hebt die het zeker niet gaan halen en de rest vecht het uit. Yeah, well, I think Ameland and The Hague, you can basically, looking just at how they've recruited. But look, I think we need to take it game by game and just see how it goes. But look, I think the amount you've invested in your squad, I mean, you should definitely be up there. Otherwise, you have an issue. It's the 4G pitch. Are you going to start serving kava here in the bar scene? Start importing it. Bubbels. Ja. Nee, dat zouden we moeten. Aan de andere kant zijn we ook een hele nette, hele loyale club. Dus ook als je bij ons speelt en het gaat even wat minder, dan ben je nog steeds in Duke en dan blijf je ook nog steeds gewoon. Nou, natuurlijk. Dat doen wij heel netjes. Maar met de kwaliteit van jullie selectie moet jullie Ja, natuurlijk je eigenlijk moet wel zijn. meedoen. Ja, maar ik denk dat we een wat taaiere seizoenstart tegemoet gaan als dat we gehoopt hadden. En dat we ergens wel in ons, als we het momentum eenmaal bereiken, dat we ook een hele zware dobber worden voor andere teams. Zeker, ja. Well, I think everyone has. Oh, Iemand gooit iets. I think it's trying to tell you Ze something. proberen ze iets te vertellen, denk ik. Yeah. So they're basically telling us we're on at a time, but Ja, dat maken we zelf wel uit, hoor. gelukkig zijn we op YouTube. So, and the Dukes we've already had about, we haven't had the players that are going away, which is Freddie Doro, who's gone back to Australia, Roy Lemoile, who's gone back to the motherland in Africa, and Gerrit Rautenbach. And of course, we've already had the players that have been coming, which is a good recruitment process that the Dukes have gone through. Hebben we die gehoord? Serieus? Yeah, Lalofi Tafua, Junior Fauzia, Johan Liebenberg, the South African, and William Edwards coming down from Hilversum with his old coach, Michiel Milroy. Were you going to put up a picture of him? I think that was the... Heb ik al gedaan. Oh, sorry, I missed it. Kleine lettertjes. And next on the list we've got Oysters, which have also lost Taufa Tuli Talua Tafut. That's a tongue twister, that's on it. Try to say those two names after each other. Je moet oefenen. But the two front rowers, they've lost Matthias Faf, who's also a big loss to the Oysters team. Bautista Casabella, who's going to Federal 2, and Dieter Brekermans, vroeg pensioen. Die Breekmans gaat met vroeg pensioen. En dat is wel gemist voor de Oysters. Die is een uitstekende speler. Ja. Maar die houdt er in ieder geval voorlopig mee op. Dus heeft te druk met zijn bedrijf. En nou ja, goed, die zal gemist worden door de Oysters. Maar ze hebben zich aardig versterkt, hoor, moet ik zeggen. Yeah, they've got Matthias Jantes, utility back from Argentina, so Jantes. Jacquin Campo, who's a prop from Argentina, the first class in Argentina. Paulo Marquez, who's also a prop from Portugal. Charlie Bruce, who's a centre from Netherlands, Australia, says from the Shoot Shield, so that'll be definitely a good one to have in the stock. Jens Bastiaanse, who's a back from Hilversum and Dioc. Daan Jazet, who's Big Bulls Ameland. Aaron Hoeksema, and the prospect of this year is Mitchell Tice. Ja, dus de Colt die bij hun door gaat komen, die gaan ze dit jaar rustig brengen. Hoekers is een definite dark horse voor het linker rijtje. Het Oysters, die mag je niet onderschatten. Yeah, I think you're right. Look, I think they underperformed last year. Sowieso, ze hebben heel veel pech gehad met blessures en if I look kaarten. at their squad last year, I expected a little bit more from them.
And I think they know that. I think they know that I don't think they hit the level that they could have. But I mean, look, I think they're also a team that's going to upset a few. So no, definitely going to be a tough, and it's also a tough place to go to, Oysterwijk. The clayey pitch when it's a bit wet, but also just a great brand of rugby. I mean, with Rick van Balkom and Tone in the team and Rolf at 10, fantastic players who love to keep the ball alive, great skill, can make something out of nothing. So no, definitely they're going to be pushing. Ja, and they will upset a few teams. Het probleem zit altijd in de front 5 eigenlijk. Hè. It looks like they went and got a whole front five. En volgens mij hebben ze die ingevlogen uit de Division d'Honneur in Portugal, Spanje en Argentinië. Dus ik denk dat er zomaar eens een hele taaie tegenstander kan gaan worden. Want als je zulke backs hebt, die elkaar ook zo goed weten te vinden nou deze jaren. En daarom is die er extra aan gemist, denk ik. Ja, I think you're right. Dieder's been a great servant. Ja, dus als die daarbij stond, dan heb je echt een backline die echt serieus stappen kan maar met Jens erbij. Ja. That's a good signing. Ja. If he can keep the injuries off, because he's had a tough couple of years with injuries. But yeah, quality player. Also comes through the pathway. Good kid. So yeah, and he's also feisty. So yeah, it'll be interesting. And we've got you one. better make sure that your neighbours don't rock you over there. Nou, we zullen... And we've got one team left on the list. Wij zijn ook wel eens wat extra gemotiveerd tegen de Oysters, vrees ik. The Bravo Cup, hè? Ja, dat is echt... And to talk about the Bravo Cup, we've got one team left on the list. We've got Breda. So it gets even harder in Brabant. So they've obviously lost Boris van Beek, who's going away to another Eredivisie club. Naar ons. And you want to show the clip again? Ja, show the clip again. Ja, doe het niet. Keurige eerstejaarsstudent in Rotterdam. Dus ja. And they've got Francois Palsa, who's a tight end from South Africa. So we've got a very big influx of South African players. There must be something going wrong in their own country. Load shedding. Turn the lights on. Yeah, the light's not working in that country. Rodrigo Costa is also a tight end from Kokmusan. Rick van Berkel, who's a back row, we know the name well. And die komt van de Oysters af, hè? Dus die heeft de laatste jaren bij de Oysters. Yeah. And after a long, hard, tough first half of the show, and all the editing team behind the cameras are angry with us because we've taken too long, we can actually have a little bit of a break and come back with the next games coming this week, the first round. So guys, we'll see you in about a minute. Yeah, I think I got you a couple of times. And welcome back, ladies and gentlemen, to the second half of our show, which is probably about 1/4 of the show at this point in time. We're just going to having a quick chat because the Eredivisie does come back to us in a couple of days' time with the first round. Starting off right at the top of our list, we've got the two debutants in the Eredivisie this year, Breda Rugby Club playing at home against the Rotterdam Students. What do you guys think about the two new teams in the first class? I'll start at this end of the table with Eric. Ik heb echt zo'n hekel aan jou, weet je. Hij begint altijd daar en nou moet ik beginnen. Wat ik denk? Nou, ik denk dat dat meteen iets zegt. Kijk, in die eerste ronde is het niet meteen het belangrijkste. Want ze weten allebei dat ze niet naar het linkerrijtje gaan. Dus gaat rechts. Dus die tweede wedstrijd en die derde wedstrijd die ze tegen elkaar spelen, die is veel belangrijker. Dus ik vraag me af of ze allebei het achterste van de tong gaan laten zien. Ik denk dat ze in ieder geval gaan zorgen dat ze weinig blessures gaan oplopen. Ik denk dat ze het rustig gaan verdelen. Ik denk dat ze allebei gewoon heel verstandig daarmee omgaan. En ik heb geen idee wie dat dan gaat winnen. So yeah, that's a good prediction, man. Ja, het is echt geweldig scherp. Yeah, for me, I think you played each other last season as well in the eerste klasse. I think you got the better of them, man. No, Breda got the better of us. Oh, okay, then allebei de wedstrijden. and two mates coaching against each other. Daarom. Dus, Two HRC boys, old boys. Ja. Yeah, I think Breda at home, I think might sneak it. But with your shopping list and the new Spanish 9, that might be... Je hebt niet geluisterd wat Breda heeft gekocht. No, I think I'll go home team advantage. Home team advantage. En dan zeg je iets van mijn analyse. Echt van mijn... En dan maakt kom de jij keus. hiermee. Ja, hij maakt de keus. I wouldn't like to say either of them, but yeah. Oké, ja. A draw maybe? Nee, ik denk dat Ronald en ik want dat zei net Ronald Bergevoets, natuurlijk de coach van Breda. En een van de beste Nederlandse coaches, denk ik, die er rondloopt. Dus het is ook heel leuk om weer twee Nederlandse hoofdcoaches in de Eredivisie te hebben, denk ik. Ook voor het Nederlands coachingswereldje.
En Ronald kent mij heel goed en ik ken Ronald heel goed. En we staan morgen en overmorgen samen op de academie op het veld. En we vertellen elkaar helemaal niks. Nee, we waren ontzettend aan elkaar gewaagd vorig jaar. Zij hebben natuurlijk wat mensen bij, wij wat mensen bij. Dus ik denk dat dat niet heel veel anders gaat zijn. Ik denk dat het vooral een hele open rugbywedstrijd wordt. Hè? Want Ronald staat hetzelfde rugby voor als wat ik voorsta. Dat is open, avontuurlijk, risico nemen. Daar veranderen wij niks aan. Ronald is net zo eigenwijs als ik wat dat betreft. Dus ik kijk daar heel erg naar uit. Never. Dat kan bijna niet, hè? Vind je het leuk dat je tegen Breda speelt? Ik vind het fantastisch. Ik vind het ten eerste natuurlijk in het seizoen. I just want to know who you paid to get the draw, man. Nou ja, we hebben, ons sponsorgeld kunnen wij niet aan spelers uitgeven. Dus dat hebben we richting de verkorven weggestopt. Yeah, someone's got a nice new Zit hallo. It's going to be a tight game. Ja, dat denk ik ook. And second on the list at 3 o'clock at Sport Park, the Wolfsputte is Rugby Club Oostenrijk versus Den Haag. Of course, the finalists of last season against one of the bottom teams in the era class last year, playing at home. Erik? Weer met mij? Oké. Nee, deze gaat naar Den Haag, ja. Ja, dat lijkt me duidelijk. Alleen, ik ben heel benieuwd. Ja, het is de eerste ronde, ik ben sowieso voor alle wedstrijden heel benieuwd. Maar ik ben heel benieuwd wat Oostenrijk gaat laten zien. Ik denk dat het niet tegen gaat vallen. Maar daarna gaat dit winnen, want die hebben echt wel serieus versterkt ook. En dat was al heel sterk en nu is het nog sterker. Yeah, I don't think just because they've got stronger, I think it's also they've got the spine of their team from last season. And I think that makes a big difference because your progression from last year into this year will be huge. And I think, also with Hadley and the way he's doing things there, I think the Hague will win this one. Ja, ik zeg sowieso ook Den Haag. Ik denk alleen niet dat het zo makkelijk gaat worden nu nog. Hè. Ik hoorde jou net ook zeggen dat het gaat natuurlijk eigenlijk over de tweede helft van het seizoen. En ik weet zeker dat Den Haag daar ook mee bezig is. Ja. Ik heb HRC gezien tegen Dendermonde en toen ontbraken er nog heel veel spelers. Dat kunnen blessures zijn, dat kan people management zijn, hè, gewoon player management. Maar ik denk dat je tegen dit Oostenrijk wel goed op sterkte moet zijn om daar te kunnen winnen. Je wil niet verrast worden in die eerste helft, daarom, hè? Dus ik zeg HRC, maar dan ga ik wel uit van een sterk HRC. Let op, waar het voor jou en voor Breda niet uitmaakt of jij punten haalt nu, hè? Maakt het voor hun een wereld van verschil of ze punten laten liggen tegen de Oosters of niet. Hè? Dus die gaan daar vol gas met een strek been in. Ja, fair enough. And the next game on the list is Rotterdam versus Haarlem, which sounds to be an interesting game. Ja. Rotterdam? Ja, ik weet, ik heb weinig hele flitsende verhalen gehoord over Haarlem. Ik weet de spelers weg zijn. Ik weet niet wat erbij is gekomen. Ik hoor een aantal spelers erbij zijn gekomen. Een paar Engelse gasten. Nieuwe coach. Opnieuw beginnen met bouwen. Dus ik denk dat ze even op een donker plekje zitten. Maar dat komt wel weer goed. Alleen nu het begin van de start van het seizoen tegen Rotterdam, wat in de startblokken staat met een heleboel versterkingen die echt moeten gaan laten zien waarom ze gekomen zijn. Dus ik denk dat Rotterdam heel hard uit... Deze vorig jaar ook, hè? Die schoten vorig jaar ook van 0 tot 100 uit de startblokken. I think what's the big thing there is that home ground advantage. Rotterdam's a different team at home. They rolled a few teams at home. Ja, ze spelen Madurodam. Ja, it was an easy match there. Madurodam rugby, het is heel klein. Ze kunnen heel makkelijk alles verdedigen. I think Haarlem would have to have a really good day to beat Rotterdam at home. But yeah, you never know. Could happen. Ja, ik ga ook voor Rotterdam. De enige stad met 3 ereklasseclubs dit jaar ook natuurlijk. Moeten we niet onvermeld laten. Nee, maar ik denk met de mensen die Rotterdam... Hoekers valt ook onder Rotterdam natuurlijk, hè? Ja, maar niet onder de stad Rotterdam. Zeker wel, zeker wel. Hoek van Holland is gewoon de gemeente Hoek. De gemeente Hoekers van Holland. Precies. And next on the list we've got 2 heavy hitters coming up against each other with Rugby Club Eemland versus Rugby Club Gooi. Very interesting game for the first round of the season. I think we definitely have to ask Michiel what his secret is to getting the draw. To get the draw. It's going to be a tough one for sure. Look, I think, 2 good teams. I do think, Eemland and the Hague, as I said, I think are favourites this year to really set the trend. So it's going to be a tough for us away from home as well. But I think it's going to be a close game. I think it's going to be a nice physical game, and we're up for it. So no, definitely going to go there to try and get the result against them. Eric? Ja, ik denk dat we waren het steeds eens tot nu toe, maar ik denk dat meneer Gilbert hiernaast nog wel wat kaarten in zijn mouw heeft zitten. Dus
Ik denk eerlijk gezegd dat Gooi dat gaat winnen. Ja? Pikkel. I'll take it. I'll take it. Meneer Snijders. Ik denk iets wat onderbelicht is gebleven nog, en daar hadden we het net heel even over. Er zijn heel veel studenten van het Nederlands studententeam in de ereklasse gaan spelen bij clubs. En die staan eigenlijk nooit op die lijsten. En ik denk dat is vorig jaar, 1,5 jaar geleden ook gebeurd met Stijn Albers. En die heeft op dit moment bij het gooien al zo'n rol gekregen. En dat zie ik alleen maar groeien. En ik denk met een aantal andere jonge jongens die ze erbij hebben gekregen, zie ik het gooien deze wel winnen. Interesting weekend. Pressure's on. Pressure's on, yeah, pressure's on, guys. Mitch and Max, we're coming. En de lat niet hoog. Maar, Next on the list on my piece of paper, it says Rugby Club Hoek van Holland and Castricum Rugby Club. Yeah, Hook is at home is... Different beast. Yeah, but also just, like we discussed earlier, I think this is the dark horse. For something, I think the hook is going to surprise a few of us this season. The dark horse from last season against the dark horse from this season. ja, maar ik vind, voor mij is het eigenlijk al niet echt een dark horse meer, want het is out in the open. Ik heb vanmiddag geprobeerd Tom Hiddleston nog te bellen om wat info van de Kas te krijgen. Dat is niet gelukt. Dus ik weet niet hoe Kas er aan toe is. Ik weet niet of de gebroeders van Hofstad daar nu definitief zijn. Weet jij dat? No, I don't know that, unfortunately. Dan moeten we kijken of zij nog andere versterkingen hebben aangetrokken als het Castricum is van vorig jaar. Op een mindere dag, dan gaat Hoekers dat winnen. Dus het Castricum van vorig jaar op een topdag met de broertjes van Hofstad erbij. Dan weet ik het niet, maar in principe zeg ik, als het de Toto was, dan zou ik zeggen de Hoekers winnen. And the last on the list, 5 o'clock on Saturday, down at No roll. And extra info as well. I'll tell you. Meneer Snijders, let's come to you first. Because again, we missed one of their good signings. I don't think he was on the list, or I missed him. Kai Verhoorn is back from France. He's not ready. Dat kan. Maar hij is een beest. Ja. Echt een beest. Dus, maar voor mij is het Hoekers, thuis. Hoekers over the Castricum. In de regen. I think if I had to put my money on Eerste helft wint tegen, tweede helft wint tegen. Lekker strakballen van Nederland. Ja. And again, last on the list, 5 o'clock, Rugby Club Diak versus Rugby Club the Dukes, which they have come up against each other a couple weeks ago at the Bosche Rugby Dagen. So, Eric, we won't be starting with you. We'll start on the other side of the table with Mr. Snijders. Oh, he feels bad. Ik moet straks nog weg met de auto om mijn kaartje gecrediteerd krijgen. Dus ik ga voor Dukes. Nee, sowieso Dukes. Sowieso Dukes. Ja, wat ik hier gezien heb dat weekend, denk ik met de namen die je er net nog even bij gaf, die neem ik aan nu wel meetrainen en erbij zijn. Hoewel ik ook verhalen hoorde over een aantal blessures bij jullie. We hebben wel wat blessures, maar we kunnen gewoon het ongeveer Altijd hetzelfde iets, hè? Ja, Het is altijd iets. Net als je dan denk je, nou het staat en ik ga even op mijn troon zitten, dan in één keer, come on! Dan lig je er weer naast. Ja, nee, dan ik zeg Dukes. Dukes. Mr. Gilbert. Yeah, look, I think it's another cracker of a game. First round, geez, right up to, there's no messing around here. Look, Diak's done a lot of recruiting. Lodi, obviously trying to make an impact there. Obviously Marshall and the Dukes, a lot of new recruits. But I think it's a close one. But I think the Dukes showed what I saw here. I think the Dukes will edge this one. Ja, voor mij is het heel simpel. Beide teams willen deze wedstrijd winnen. En niet zomaar, die willen allebei naar het linkerrijtje. Die zitten in die pool in het midden. Die elkaar de vlieg af moeten vangen. Dus het is een zero-sum game daar. Dus die zullen allebei vol voor de winst gaan. Dan gaan wij dan net winnen. Yeah, one thing's for sure, both two physical teams. Eh? Yeah. So I think it's going to be a battle of that scrum and the tight five. I think you've seen their recruits there as well. You guys have got a handy tight five. So yeah, I think it's maybe Will Edwards will have to do something magical since he's the best 12 in the country. Definitely the best 12 in the country. And remember what Eric said earlier, if it's said here, it's true. And now you said it as well. Yeah. Guys, and that's us for today's show. Thank you guys so much for coming. Thanks so much to the guys behind the screen. So just a little bit angry at the moment. We're sorry, but they got us to the second season. Guys, it's been a wonderful first episode back. And to our crowd and our lovely lady behind the bar, thanks so much for coming. Guys, it's been amazing, and we'll see you next week. Goodbye.
Cheers. Respect to man. Ja, we did.